Dit is dan niet zo'n skiepsteers jongen die daar de bloed van nek en dan gaat de hele poort hier en dat is naar in. Dan ben je nou 4 jaar met jongen sukken in het hak in zijn spuit had. Dat wil je net. Dat is gewoon verschrikkelijk om te zien. En, je kent het mooier meisje dan het is. Het is gewoon een drama, dit verhaal. Soms zie je nog niet eens zo heel veel aan de schapen. Maar als ze gebeten zijn, dan worden ze vaak besmet met een hele smerige bacterie onder de tanden van de wolf. En dan gaan ze vaak toch later nog dood. Nou, als ze mij niet verplicht zien dat ik wolven in rasten spannen maat, omdat ik dan zo goed op mijn vee pas, terwijl uw vee altijd in het land houden waar wij ze houden. Ski ben er ook net uit, per minuut de wolf, maar in principe dat men nog steeds jaren. Daar passen wij op en die passen eigenlijk net op een wolf die dan in uw rasten komt. Daar ben wij verantwoordelijk voor. Dat vind ik echt nog steeds een vreselijke zaak. En als ze me verplicht zien, dan is het voor mij eindoefening. Ik hou dat gewoon niet, dat vol financieel net, maar echt net. Het is gewoon net te doen, omdat met zo'n achterin bij de boer niet aan te spannen. Ik zoek naar wie hoe dat hammert. Mijn collega heeft gisteren nog een aantal schapen geëuthaniseerd. Omdat die aangevallen waren. We weten het natuurlijk nog niet 100%, maar het lijkt er heel duidelijk op dat de wolf hier geweest is. En de laatste tijd worden we erg vaak erbij geroepen. Tot ons grote verdriet eigenlijk.